Ja, een echte honderenvel wordt het. Hè. Oh, hondervel moet ik zeggen, dames en heren. Liedje nummer 9 in de eerste voorrun van het LVK 2021. We gaan naar het saaie leren, Riek. De saaie leren die wonen allemaal in Elsen. En in Elsen zit volgens mij een LVK-debutant, namelijk Claire. Hoi Claire, debutant toch, of niet? Ja, zeker. Ik ben debutant, ja. Maar debutant alleen Ja. bij het LVK of ook in carnavalsferen? Bij het LVK wel, maar ja, ik ben volgens mij... ik ben al in ieder geval een paar jaar al actief in de carnavalswereld. Maar niet alleen. Maar is dat dan, daar hebben ze een duo gehad volgens mij, hè? Een zangduo. Hè? Ja. Is dat dan Ja. inderdaad alleen maar met carnaval of ook zo door het jaar? Met het duo was het vooral met carnaval, maar nu ik solo ben, toch wel ook meer door het jaar her. Dat is wel de bedoeling in ieder geval. Nu hebben ze dicht Tij Wessels weten te charteren. Tij Wessels, zeker geen onbekende in de Limburgse carnavalsmuziek en schrijver van de Yellow Plaatjes. Vooral eigenlijk ook in Zittert. Hè. Hij heeft er nog problemen gehad met het Elsers dialect ten opzichte van het Zitters dialect? Nou, dat viel hem reuze met, zoals je hier zelf hebt gezegd. Dus, en volgens mij valt het ook wel met. Het is wel allemaal westelijke mijnstreek, dus het liep het ook allemaal wel bij. Ja, de titel van het liedje is Kiek naar voren. Heeft dat ook te maken met de periode waar we overheen moeten kijken, met de coronaperiode, waar we toch een klein beetje allemaal in zitten en eigenlijk heel vlot willen dat we er weer uitkomen? Ja, zeker. Daar heeft het ook wel betrekking op. Het heeft betrekking op ieder jaar. Want als je gewoon zegt, is iedereen natuurlijk naar voren aan het kijken voor volgend jaar en zit er vol met ideeën. Maar het is zeker ook met betrekking op dit jaar, hoe het inderdaad helaas iets minder is als wat we gewend zijn. En wat we naar voren kijken naar 2022. Ja, maar 2021, het LVK, dat gaat gewoon door. Claire, zou ze me een groot plezier willen doen? Du zit natuurlijk bij dicht toe in Elsen voor de camera. Wil ze zelf een liedje aankondigen, alsjeblieft? Maar zeker. Nou, leef lu. Hier komt Kiek naar voren namens het Sailer Riek Elsen.